elke dat wordt van de zolder gehaald. Daarbij ook de kerstjes het engelenhoor. De beeldjes, het kripje, het mos en het streu. Veel maken de christboom weer klaar. Wir maken ons dan voor de nachtmisgerij. De Christglokken roepen zo plechtig van toon. De orgel speelt zacht en het jongenskoor zingt. Wat klinken die stemkes toch schon. Zingen ons liedjes wie stelken een boom en wünschen het kindje tezamen konach. Daarna blies het glänste de kerstjes weer uit, dan wordt het nog bedje gebracht.